Hi, ik ben Tom Lasting, beursbox.nl. Ik ga samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over een aantal actuele onderwerpen. En er is natuurlijk nu weer het een en ander te zeggen over zowel de energiesector als natuurlijk de importheffingen en de beursdalingen. En ja, het is een bloedbad geweest de laatste dagen en daar moeten we toch eens eventjes naar kijken. Ja, de importheffingen. Die zijn een schok geworden voor iedereen. En ze zijn ook veel hoger geworden dan iedereen had verwacht. Verwachting was ongeveer 10%. Kunnen we mee leven. Maar Trump die heeft samen met zijn team een heleboel cijfertjes verzonnen. Hebben een methode ontwikkeld met z'n allen daar. Die niemand begrijpt. Want er is geen econoom die die methode zo had uitgedacht. En ze zijn tot cijfers gekomen die eigenlijk nergens op slaan. En ja, dat betekent dus dat de wereld geschokt werd door een importheffing die veel en veel hoger uitviel dan men verwacht had. En dat heeft zijn gevolgen. En nu zitten we daar dus mee. En ook Trump zit daarmee, want zelfs zijn grootste vrienden beginnen nu toch wel enigszins ongerust te raken. Kijken we naar Elon Musk, ik geloof dat hij nu onder de 300 miljard nu zit qua waarde die hij nog heeft. Ja, die man die komt bijna om nu van de honger, want hij heeft bijna geen geld meer. Maar er is een gigantische hoeveelheid aan geld verloren gegaan. Volgens mij was het 7 biljoen al. En dat is dan een 7 met 12 nullen. Die al verloren is gegaan in beurswaarde. Dus ja, dat hakt erin. Ronald, waar wil jij het over hebben? Ja, waar kun je het anders nog over hebben? Hè? Het heeft geen zin om nu alle losse aandelen te gaan bekijken, hè? Want het gaat nu eventjes echt om de trend hoe het verder gaat. En inderdaad, die importheffingen, ja, hoe dat berekend is, ben ik met je eens. Dat is natuurlijk heel makkelijk, maar dat was natuurlijk ook totaal niet de bedoeling van Trump om daar hogere wiskunde van te maken. Hij wilde alleen maar een paar statements maken. En zolang China er maar als slechtste uitkwam, hè, dan kon hij nog een paar vrienden van China kon hij ook straffen. Zoals Vietnam, weet je wel, onverklaarbaar hoge percentages. Maar het is puur het straffen van landen die te veel zaken doen met China. Ja, je ziet dan ja, dat Europa nog een beetje redelijk wordt aangepakt in zijn ogen. En dan haal je natuurlijk de mensen met wie je aan het onderhandelen bent, zoals Canada, Mexico, Rusland, die haal je uit de lijst. En daar kan je dan één op eentjes mee doen. En Rusland met name ook natuurlijk omdat die vredesonderhandelingen in Oekraïne bezig zijn. En die ga je dan niet vervuilen met nog eens importheffingen. Maar daar heeft hij al eigenlijk van aangekondigd dat het niet zozeer ja, doel is daar om nu iets over te zeggen als het klaar is met, en niet snel genoeg, laat ik het zo zeggen, met de vredesonderhandelingen, dan komt er gewoon extra importheffing op Russische olie. Dus dat heeft hij al gezegd. Ja, opvallend aan het lijstje is sommige landen die wel heel zwaar worden geraakt, kijken naar hun economie en de mate van welvaart die er heerst. En overduidelijk mag zijn dat China de gebeten hond is. Ja, en de reden dat Vietnam bijvoorbeeld geraakt is in de eerste Trump-periode heeft China, toen daar ook weer importheffing op werden gedaan, heeft gezegd, oh, maar dan brengen we het eerst even naar Vietnam en dan sturen we het vervolgens door naar de Verenigde Staten. Dat heeft Trump nu proberen tegen te houden door dat zo te gaan doen. En ze hebben nu als excuus ook gebruikt van die McDonald's-eilanden bij de Zuidpool. Daar woont niemand. Maar die hebben dus nu ook een importtarief opgelegd gekregen. Want het zou zo kunnen zijn dat China via die weg gaat importeren naar Amerika. Nou, dat is natuurlijk waanzin. Want dan zouden ze echt alles kunnen gebruiken. Dan kan de Zuidpool ook een importheffing op gaan leggen. Ja, het is gewoon één grote bende die de Verenigde Staten daar heeft gemaakt van dit hele verhaaltje. Het moest snel wat verzonnen worden. Dat hebben ze gedaan. En ja, ze hebben hun hand overspeeld in mijn ogen. Ik heb gisteren een gesprek gehad met Jack Hoogland. En die hadden al een stuk gelezen waarbij een van de adviseurs van Trump het advies had gegeven. Misschien moet hij gaan komen van, ik strijk over mijn hart en we gaan het allemaal 3 maanden uitstellen. Dat zou wel eens kunnen gaan Nou gebeuren ja, deze week. dat was natuurlijk gisteren het gerucht op de markt. Hè, toen we die felle piek zagen in de AX, dat we van min 40 ten opzichte van de 800 naar plus 840 gingen. Ja, en dat gerucht werd toen door Trump, door een medewerker van Trump, heel snel ontkracht. Dus de vraag is inderdaad, is het iets wat niet naar buiten had mogen lekken? Hè, of is het iets van wel wat plaats kan vinden? En heel eerlijk gezegd, het grootste probleem zie ik gewoon in de naleving hiervan. Want ja, dat is bijna niet te doen. En met al die onderdelen en waar komt iets vandaan? En ja, wat gaan we met z'n allen doen? Dan denk ik van, oké,
hij heeft zijn punt gemaakt, denk ik, Trump. En zelfs al zou hij met de 90 dagen en wat heronderhandelen. En hij zou zeg maar ergens in het midden settelen of zo. Dan kan hij dat thuis nog prima als een overwinning, denk ik, vieren waar het om gaat. En dan kan hij gewoon weer verder. Maar laat hij dit lopen. Net wat je al noemde. Ja, steeds meer mensen natuurlijk met hoop geld die gaan nu klagen. En vergeet ook de bedrijven niet. Die hun balances heel anders nu zien. Als je je eigen aandelen opeens moet waarderen tegen 20% minder, betekent ook dat je een hele andere financiële rating krijgt. En het lenen wordt ook al moeilijker. Nou, als dan die rente ook nog eens een keer tegen je gaat keren, ja, dat is nog veel erger dan wat er nu gebeurt. Want wat je zegt is terecht dat die 7 triljoen beurswaarde, maar dan ben ik ook wel weer zo van, ja goed, zo'n Nvidia, weet je, ja, dat is ook allemaal gebakken lucht. Dat raakt in principe alleen de belegger, hè, maar eigenlijk de echte economie raakt dat helemaal niet. Want die vooruitzichten zijn goed. Ja, deel de vooruitzichten door 5. Zijn ze nog steeds goed voor dat bedrijf. Hè? Maar de belegger is er even verdrietig op. Maar de echte bedrijven die het gewoon al best wel lastig hebben nu hun winsten te maken en hun dividend uit te keren. Die gaan wel degelijk met nieuwe projecten gaan die problemen krijgen met de herfinanciering. Want die balans is anders, je eigen vermogen is anders, et cetera. Dus dat wordt echt een probleempje. Dus ik denk dat hij heel wat belletjes krijgt. En ja, volgens mij gaat het er nu meer om hoe kan Trump zijn kiezers laten zien. Hè? Want hij is erin geslaagd. Lagere olieprijzen, lagere brandstofprijzen. De EU betaalt opeens 800 miljard in de komende 4 jaar aan defensie. Weet je, het is best wel een succesverhaal. De beurzen niet. Nou, ik begrijp, gisteravond is de Fed door Trump bijeengeroepen. Ze moesten snel een besluit gaan nemen of die rente omlaag kan. Ik denk dat we dat komende, misschien vandaag wel al wat over gaan horen. Hè, want een lagere rente zou de beurzen weer goed doen. Dus dat zou die beursval dan weer teniet doen. Maar het grote verhaal is iets wat je natuurlijk wat onbezonnen bijna lijkt. Hè. Ik weet het niet, het zal over nagedacht zijn. Hè, maar de effecten zijn toch denk ik groter op de beurzen dan Trump had verwacht. Dat denk ik wel. En uiteindelijk kun je denk ik beter zorgen dat je inderdaad een rustpauze inlast. Gewoon met verstand wat tijd koopt. Vervolgens kan hij goede deals afsluiten. Zijn gezicht is gered. Wij zijn heel erg geschrokken en we gaan een ander pad op. Hè, een nieuwe werkelijkheid waar Amerika niet meer helemaal aan je kant staat. En dan moeten we daarmee gewoon verder. Ja, wat je al zei, daar is natuurlijk ook wel een punt, die uitvoering. Gaan ze daadwerkelijk die heffingen allemaal invoeren en uitvoeren? Ja, dat is wel een punt, want er is nu zo'n chaos van welk percentage geldt. Niemand weet het in sommige gevallen nog. Wat is nu precies het geval? Want China heeft gezegd van oké, wij gaan gewoon ook jullie producten, gaan we importheffing op doen, maar 5% meer. Dan heeft Trump al gezegd, ja, dan gaan we een 50% extra bij jullie opleggen. En dat gaat al vrijdag in. Er is geen ambtenaar die zometeen nog weet wat er uiteindelijk nu echt aan de hand is. Dus in die zin is het natuurlijk een enorme bluff. Want het moet maar uitgevoerd kunnen worden. Ja, aan de andere kant, die bluff, die maakt wel dat iedereen ongerust is. En wat ik denk, we zien nu die beurs dat hij een klap krijgt. Maar ik denk wat hij echt onderschat, is dat de relatie definitief veranderd is. En dat is iets wat nog niet eerder is gebeurd. We hebben eerder ruzie gehad met de Verenigde Staten. En er werd importheffingen en dergelijke aan elkaar opgelegd. Maar dat was een ruzie. We zeiden van dit is een onderwerp. Hier zijn we het oneens over. De rest blijven we gewoon doen. Maar dit onderwerp gaan we elkaar eens even flink te lijf. Nu gaat het gewoon over alles. En ja, dan zeg je van ja, het is een succes dat Europa meer gaat uitgeven aan bijvoorbeeld defensie. Ja, maar de reden daarvan is dat we gewoon niet meer vertrouwen op en in de Verenigde Staten. En dat is een fundamentele verandering in ons denken. En niet alleen bij ons, maar ook in Canada, ook in Mexico, ook in China. Want die zien nu ook echt in van oké, wij zijn de grote vijand blijkbaar voor de Verenigde Staten. En een van de punten die China heeft, is dat die weten dat ze er ongelooflijk zwak voor staan. Want over 10 jaar, dan hebben ze echt een leeftijdsprobleem in de bevolking. Want op dit moment is het al, de helft van de bevolking van China is ouder dan 50. Ga even 10 jaar verder en je hebt daar een serieus probleem en een krimpende bevolking. Dus niet alleen je bevolking krimpt, maar ook je werkenden worden heel veel minder. Dat land heeft echt een economisch probleem van een gigantische orde. En ja, die voelen nu dus wel van, hé, wij hebben serieus wel een punt. Vandaar dat ze misschien wel zo fel zijn, want ja, ze staan met de rug tegen de muur. En ja, wij denken nu nog als China is de nummer 2 van de wereld.
Maar misschien is China over 10 jaar de nummer 4 of 5 van de wereld, omdat het zo hard de verkeerde kant op gaat. Ik denk dat we daar ook wel naar moeten kijken. Ja, nou ja, het probleem natuurlijk is dat we heel veel cijfers daar niet helemaal kunnen vertrouwen, om het maar heel netjes te zeggen. En dat ze, denk ik, China nu gokt op de binnenlandse markt. Maar ja, we zien ook natuurlijk, vergissen, dat hoef ik jou niet te vertellen, hoeveel beleggers en Chinezen zijn gaan beleggen. Ja, die zien ook die beurzen omlaag gaan. Nou, die zijn eerst geschrokken door de vastgoedcrisis. Vervolgens werd er verteld, nou ja, dan moet je niet meer in vastgoed gaan beleggen. Weet je, we gaan gewoon weer ouderwets de beurzen. Hebben ze ook nog een beetje geluk gehad, hè, van een jaar geleden, dat die beurzen ook weer aantrokken. Dus iedereen weer blij. Dus iedereen kreeg weer een beetje van, nou, we gaan wat dingen kopen. En vervolgens krijg je dit over je heen. Nou, ik denk, als je de gemiddelde Chinees nu spreekt, die is maar één ding aan het doen en is vreselijk aan het oppotten. En die gaat echt geen dure elektrische auto's kopen. Dan kan je van mij verzekeren daar heeft hij echt geen zin in nu. En dat is natuurlijk ook iets waar, wat je zegt, ja, landen als Iran ook, hè, die zitten ook helemaal aan echt hele grote problemen, ook binnenlands. Hè, er is geen geld meer. Gaan die olieprijzen nog eens een keer met 15% omlaag? En die pakt hij ook genadeloos hard nu aan. Hè? Vandaag ook weer een stukje. Dus ja, Trump drukt echt wel, als het zeer doet en je wond ligt open, dan gaat hij er geen pleister op plakken, maar hij drukt gewoon even door. En dat is dus wat ook pijn doet, wat in Europa pijn doet. Eigenlijk de manier waarop dat gaat, hè, is inderdaad dat ja, het wordt allemaal wel heel erg grimmig. Ja, en verwacht echt niet van China dat hij op zijn rug gaat liggen en dit allemaal zomaar laat gebeuren. Dus wat dat betreft zou het heel goed zijn dat Trump eens gaat luisteren en daar in ieder geval een pauze inlast om echt de mensen die er verstand van hebben, de economen, weet je, die het kunnen even doorrekenen en kunnen ook laten zien wat dit Amerika gaat kosten. Want ja, de burger kun je even een paar maanden voor de gek houden. Die kun je een belastingverlaging geven. Hè? Dan zeggen ze, nou, vooruit, die Trump is zo gek nog niet. Maar uiteindelijk moet het wel gaan kloppen, het plaatje. En gratis geld bijdrukken bestaat niet meer. Nee, de econoom is even de vraag, wie gaat hier naar luisteren? Dat is dus even het punt, want er zijn er zat die aangeven hoe het wel zit. Maar hij luistert naar een Peter Navarro, die zijn eigen pseudoniem verzonnen heeft en daaruit quote. Als zijnde van, oh, maar die heeft er verstand van. Ik weet niet of je dat verhaal hebt meegekregen, maar hij heeft in zijn eigen boeken heeft hij zo'n 12, 13 keer gequote een andere wetenschapper die zo goed is, econoom. Daar heeft hij dus gezegd, ja, die heeft dat gezegd en die heeft dat gezegd. Alleen die andere wetenschapper was in feite was die zelf, alleen zijn letters in zijn naam wat veranderd. En hij heeft dus echt gezegd, ja, die heeft er verstand van. Nou, als je op die manier al denkt dat je dan een goede econoom bent en daar is Trump naar aan het luisteren, dan weet je dat het misgaat. Een van de dingen waar je gelijk in hebt, die olieprijs, die is fors omlaag. Dat is voor landen als een Iran en een Rusland behoorlijk lastig. Aan de andere kant is het voor Europa natuurlijk een meevaller, een enorme meevaller. Want daarmee is natuurlijk voor ons ineens dat grootste probleem wat wij nu hebben, acute probleem, is die hoge energieprijs. Die is nu aan het meevallen. Dus het is niet allemaal gloom en doom wat wij aan Europa dus zien. Het feit dat China een hoger tarief wordt opgelegd dan Europa is ook voor ons niet ongunstig. Want ja, dan wordt ook in Amerika natuurlijk relatief gezien Europese goederen worden interessanter. Alleen hoeveel goederen hebben wij in de Verenigde Staten ten opzichte van China? We maken niet hetzelfde, hè? Behalve dan misschien wat auto's, maar ja, ook dat gaat niet echt werken. Maar het is niet allemaal gloom en doom voor Europa, juist omdat die energieprijzen omlaag zijn. Ook gasprijs zag ik omlaag gaan. We zitten nu op het niveau van september vorig jaar. Ja, het zijn maar kleine lichtpuntjes, maar we hebben daar toch nog wel een klein beetje voordeel van, denk ik dan. Ja, ja, kijk, korte termijn denk ik wel dat het zo is, hè, dat je nu eventjes voordeel hebt. Maar de dalende olieprijs en de dalende aardgasprijs is echt ook, net als op de beurs, een kwestie van sentiment. Je zag ook in het begin, de eerste dag dat de beurs heel hard omlaag ging, ging de aardgasprijs niet eens omlaag. Nul, die ging zelfs omhoog. Kijk, je hebt gewoon vraag en aanbod. We leven gewoon door. Hè. We moeten gewoon stoken. Je kunt je niet voorstellen, maar straks wordt het ook gewoon weer 40 graden in Amerika of hoger. En die airco's die moeten volop draaien. En de rapporten die ik lees, die gaan ervan uit dat de gasprijs die zal ongeveer 50 tot 75% hoger liggen aan het eind van het jaar. Nou, doe ermee wat je wil, daar komen we later wel toe. Dus nu even niet belangrijk, hè, in deze hectische tijd. Maar het feit dat prijzen omlaag gaan nu, dat heeft natuurlijk een heel echt
slecht reden. En dat is natuurlijk als die bedrijvigheid bij ons naar beneden gaat. Ja, dan hebben bedrijven minder olie nodig, ze hebben minder energie. De chemietak, hè, weet je, als alles op zijn kont komt te liggen, dan hebben we ook geen plastics, rubbers, alles maar meer nodig. Ze kunnen heel blij zijn van, ja, we betalen niks van olie. Zegt, nee, nou ja, we hebben het ook niet nodig ook. Dus ja, waar zit de toegevoegde waarde? Waar wordt het geld verdiend? Dus wat mij betreft, iedereen mag even blij zijn dat de inflatie omlaag gaat. Weet je, de kerninflatie, inclusief natuurlijk de energiekosten. Maar het verhult helaas niet het zwarte plaatje als dit zo doorgaat. Dus ja, net als sentiment misschien het doorschiet in aandelen, zie je dat ook wel in die grondstofprijzen terugkomen. Je ziet ook vandaag dat olie weer een klein beetje in de plus staat. En het is nog maar sentiment. En ik geloof eerlijk gezegd, als er niet snel iets verandert. We zien nu even dat de beurs eventjes blijft liggen. En vandaag de AX een klein plusje maakt. Maar die wordt straks gewoon weggevaagd als we over 1, 2 weken nog steeds in dezelfde situatie zitten en Trump geen water bij de wijn wil doen. Ja, meens. En ja, goed, ik hoop iedere keer toch wat de pluspuntjes te zien. Een van de pluspunten is eigenlijk een hele negatieve zaak. Dat is namelijk de wapenindustrie. Die doet het heel goed in Europa. Gaat het ook beter doen. Daar gaat natuurlijk een stuk groei in zitten. Zie je ook dat bijvoorbeeld een BMW nu zegt van we gaan. Oh nee, Volkswagen, sorry. Volkswagen die zegt van wij gaan dus ook wagens voor de defensie maken. We verkopen dan minder auto's, maar daar kunnen we wat doen. Ja, het is jammer dat het via die weg moet en gaat. Aan de andere kant, het betekent in ieder geval dat we niet op onze rug gaan liggen en kijken wat er allemaal gebeurt. Er wordt aan gewerkt. Dus ze zeggen ja, we moeten ons aanpassen aan een nieuwe situatie. Nieuwe situatie betekent, we moeten onze eigen wapens maken, kunnen op Amerika niet meer vertrouwen. En er moet meer gemaakt worden, want ja, we kunnen ook Rusland niet vertrouwen, we kunnen de Verenigde Staten niet vertrouwen, China vertrouwen we ook niet. Ja, het ziet er wat dat betreft slecht uit, maar economisch gezien gaat het nog steeds goed in Europa. Alleen, ja, als het niet sentiment is, hè, wat jij zegt van het sentiment met de olieprijs, als het niet het sentiment is, maar het is een verwachting dat we minder economie gaan zien, een minder goede economie, ja, dan zou dat een slechte zaak zijn. Ik hoop van harte dat je gelijk hebt en dat het puur het sentiment is dat nu omlaag is. En dat we toch, ondanks dat die relatie met de Verenigde Staten slechter wordt, dat wij in staat zullen zijn om de verliezen aan omzet in de Verenigde Staten, wat wel de grootste consumentenmarkt in de wereld is, dat we die kunnen compenseren met betere handelsovereenkomsten met andere landen. En ja, dat we daar dus toch iets kunnen gaan doen. Want ik vrees dat we de Verenigde Staten als ja, grootste consumentenmarkt gaan verliezen. En dan niet omdat wij er niet in komen, maar omdat het straks niet meer de grootste consumentenmarkt is. En ja, wat wordt het dan wel? Ja, dat zal dan even zich moeten gaan ja, het zullen moeten uitzoeken wat het dan wordt. Misschien wel India, en misschien wel Brazilië. Ik weet het niet, maar ik vrees dat de Verenigde Staten als grote consumentenmarkt zichzelf om zeep helpt. Want die Amerikanen die gaan door de importheffingen, als die doorgaan, een enorme verarming zien. En ja, dan had het een impact hebben in Amerika. En ik hoop dat we dat daar kunnen houden. Daar we een mooie muur omheen. Ik heb een mooie iets gehoord. Heeft iemand gevraagd, hoe hoog wordt die muur om Amerika heen? En toen zei iemand, ja, 50 voet hoog. Oh ja, en wordt die ook waterdicht? Ja, die muur wordt waterdicht. Oké, volgooien. Ja, ja. Maar Ja, nee, goed, we dat is gaan even het in gisteren even als afsluiting nog wel interessant dat het natuurlijk ook, ze hadden uitgerekend door alle regels die er waren, hè, hoeveel mismanagement en ineffectiviteit binnen Europa zit. En daar denk ik ook hè, dat als we gewoon een keer gewoon ophouden met navelstaren, hè, gewoon eens even tegen elkaar gewoon de waarheid vertellen. Hè, zo'n Italië is dan weer tegen. Hè, de aanpak, dat moet weer met een softe hand. En dan Duitsland moet weer met een harde hand. En dat zie je met alles terugkomen. En dan denk je, ja, het is nu zo belangrijk. En zelfs dan gaan we nog ons eigen land ja, proberen hoger te stellen dan het algemeen belang. En als we willen overleven, dan gaat het echt over het algemeen belang van de EU. Dan laten we alsjeblieft ophouden met al die verschillende doelen die we per land stellen, waardoor we echt zo ellenlang altijd met een antwoord moeten komen. Ik snap dat er wat vertraging is, maar het is echt veel te lang. En je schrok echt van de percentages. Ze hadden het ook iets over 46% ineffectiviteit, waardoor de MKB en de industrieën die zo klagen, gaat met name ook over procedures, het niet duidelijk zijn van wat wel mag en wat niet mag en wat de visie is.
Ik denk dat we daar heel veel geld mee kunnen besparen. En dat kost je dan eigenlijk heel weinig. En dat levert lange termijn gewoon elke dag weer je voordeel op. Dus ik vind dat de politiek daar ook wel eens even goed mag kijken. Dat we het alleen niet naar de beurzen kijken. Maar laat de EU ook even in zijn eigen spiegel kijken. Ja, en het vervelende is, dat is inderdaad binnen ieder land al, maar het is zeker het geval tussen de landen onderling, waarbij we allemaal het wiel proberen uit te vinden en het zo willen uitvinden dat je er zelf het meest van profiteert. En dat is jammer. Aan de andere kant, ik moet wel zeggen, ik heb wel een schrikbeeld van één Europa, hoor, persoonlijk. Dat vind ik nog steeds wel een heel eng verhaal, want als ik dan kijk naar Brussel, dan denk ik van, als die dat ene Europa moeten aansturen. Dan als we het over inefficiëntie hebben, dan hebben we daar natuurlijk wel een enorm voorbeeld van hoe dat Ja. niet gaat. Dus, maar ja, je hebt gelijk, er moet wat verbeteren, want daar zit een enorme winstpotentie in. Mhm. Maar ik heb ook niet een oplossing van hoe we Nee, dat dan nee, voor nee. elkaar Maar ik denk ook krijgen. niet dat het wit of zwart gaat worden. Bepaalde onderwerpen, denk ik, moet je gewoon afspreken dat er een hoger belang is. En bij sommige dingen moet je gewoon afspreken, joh, dat moet iedereen zelf doen. Maar het kan niet zo zijn dat we uit hetzelfde potje pakken, maar wel met verschillende doelen en spelregels. Weet je, dat gaat niet. Of je hebt je eigen plan, lekker, ga je lekker je eigen spelregels doen, kom je er vanzelf hard achter. Of je doet mee met de belangrijke onderwerpen als defensie. Weet je, heb je geen afwijkende mening, mag je uit hetzelfde potje mag je gewoon geld halen, et cetera. En je hebt dezelfde voordelen van wat behaald. Ja, nou, ik hoop dat ze meeluisteren vanuit Europa. Ik hoop Hey, het ook. dankjewel Oké, vandaag. Nou, weer een gesprek. We spreken elkaar volgende week weer. Ook alle kijkers bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Houdoe. ja, veel plezier met beleggen. Tot volgende week. Jo, hoi.